Friesland is het weer massaal op het west vanwege de Iepe Monumentendag. Op een groot plakken in de provincie konden mensen monumenten bezien die het meestens net toegankelijk binnen. Voor de bewoners soms een hele belevenis. Ik hier net verwachten dat de mensen het zo bijzonder vonden, want wij zitten er elke dag in. Zoveel mensen moeten vliegen, hoe is dat? Apart, heel apart, ja. Ja, maar wel leuk. Bezoekers kunnen haar vernieuwen on deftige wenhuizen, unieke tuin, borkerijen, kerken, historische cafés en nog volle meer. Dit is de kans voor u om hier eventjes bij te keuren. Mooie spelen te bezien. Hartstikke mooi. Bij de gemeente Ljouwert luidt het accent dit weekend op de dorpen Mantgem, Weidum, Jorvert en Beers. Onder het motto weelderig wonen in de Leeuwarder Gruithoeken. We hebben een heel soort dwarven erbij gekregen in de verdiende hier. Het is leuk om daar van de rijkdom van de monumenten te leren. Dus vandaar dat we die kant uit kwamen binnen. En wat is er te zien? Er binnen een heel soort winten, van alle pastoriewinten. Dus de prachtige oude kerken inderdaad in Beers en Jorvert en Weidum en Mantgem. Ik heb bijvoorbeeld een oude windmolen die nog eens in fietsje. Maar ik de buurbegraafplaats, dus een heel soort van verschillende dingen. De Ljouwerter Monumentendag waard Iepene terug burgemeester Siebrand Buma. Hij wies die zijn toespraak op het belang van de dorpen van Ljouwert. En hoopt dat de Monumentendag voor de mensen uit de stad een aanleiding vormt om de dorpen eens op te zieken. Ik vind wel de opdracht dat de inwoners van bijvoorbeeld de stad Leeuwarden begrijpen dat ze in een gemeente wonen waar die dorpen even belangrijk zijn. Ik merk wel dat bijvoorbeeld bij de gemeenteraad, bij het gemeentebestuur echt wel duidelijk is: wij zijn een gemeente, 35 dorpen en een stad. Ik hoop dus dat de inwoners van de stad ook echt gaan merken: wij zijn een grote gemeente en we doen het samen. De belangstelling voor de Iepe Monumentendag wie het hier grut, mooi troch het prachtige waar.